Goedemorgen. Goedemorgen. Alles goed? Jazeker. We zijn er klaar voor om even weer een stukje de Kolmsbergs in te leiden. Ja, doen we. Goedemorgen. Sophia. Zwarte koffie. Zwarte koffie. Zwarte koffie. Wat heb ik een gebak koffie? Oh, doe maar. Veel plezier. Had ik een bakje thee, een bakje koffie, ja? Ja, dat komt ook op een video. Wel. Eromheen, hè? Dan kijk je van de Friesland 70 beurt, dan kan je mooi achter dit houden. Alleen een keer werk in de bal. Ja. Ja? Succes. Hoi. Euro 9, dus Topkwaliteit in de aanbieding. tuurlijk wel. Aldi. Mij horen in een verslagje van je? Weet ik net, altijd om hersen dat waren wel. En een gebakje erbij. Ja, als je dat is jou, dan moet je de voorzitter hebben. Is er wel een veel ploeg? Moet je gewoon al hebben. Dit is de OVK, de ondernemersvereniging van Kolmsberg. En wie let u deze shit? We zijn weer wat het morgen internationaal. Gewonnen werden richting Kolmsberg bij de ondernemersvereniging van Kolmsberg, de OVK, bij de reclamekaravaan. Die zeiden wie maakt er even nodig uit met z'n allen. Van de OVK en we gaan al bij naar de hamburgers. Ja, wel makkelijk ook. Zet er niet bijzonder in hier. Helena, die Oh, het gaat erop. Oh.
Smaakt het? Ja. Dat is één. Dit ziet er wel goed uit. Ja? Hey, doe het met mij. Smakelijk. Dank u wel. Komt helemaal goed. Doe het met mij. Ik ga net mee rijden. Nee, ik ga chauffeur. Tom, hey! We gaan verder hoe wat dat wordt. Ja?